6e Venrays Verleden gepresenteerd. Toernooien SV Venray. Het is vandaag 17 mei. Dit is het Pelemaasjournaal. De gemeente neemt dit jaar nog een besluit over de verzoeken van enkele korfbalverenigingen voor de aanleg van een kunstgrasveld. In de voorjaarsnota is hiervoor alvast een bedrag van €322.000 vrijgemaakt. Met uitzondering van het nieuwe sportpark in Wansum beschikt nog geen enkele sportcomplex in de gemeente Venray over kunstgras. Het onderhoud van het korfbalterrein op sportpark De Vlies in IJsselstein is voorlopig uitgesteld. De gemeente Venray denkt binnen 3 jaar de aangevraagde kunstgrasvelden te kunnen realiseren. Daarbij geldt de afspraak, zoals bij alle verenigingsaccommodaties, dat de gemeente 2/3 van de investering voor haar rekening neemt. De verenigingen moeten een derde deel bijdragen. Ook SV Venray heeft plannen voor een kunstgrasveld op sportpark De Wie. Gistermiddag presenteerde het historisch platform Venray het 6e deel uit de boekenserie Venrays Verleden. In de aula van Kunstencentrum Jeruzalem werd het eerste exemplaar overhandigd aan wethouder Lucien Peters. Al 12 jaar wordt er gewerkt aan de boekenserie. Er zijn al 5 exemplaren verschenen waarin een kijkje wordt gegeven in de historie van Venray. Ook het 6e deel heeft een grote variatie aan teksten over het verleden van Venray. Weer een hele verzameling gevarieerde artikelen over bijzondere personen, over een religieus onderwerp, een historisch onderwerp, over activiteiten, zwemmen in de Maas, over de herstelde kasteelruïne in Geisteren. Heel veel, ook over de geschiedenis van het Freulekeshuis, het huis waarin het Venrays Museum gevestigd is. 2 jaar geleden werd het laatste deel uitgegeven. Ondertussen is de gemeente door de nieuwe herindeling uitgebreid met de kerkdorpen Geisteren, Wansum en Blitterswijk. Dit bood de kans om in het 6e deel ook deze dorpen bij het boek te betrekken. We hebben ook auteurs uit die kerkdorpen gevraagd van, goh, als jullie een interessant onderwerp hebben wat kan bijdragen aan het volgende deel van Venrays Verleden, willen jullie dan ook wat schrijven? Nou, dat hebben we gevraagd en inderdaad een artikel, natuurlijk hartstikke leuk omdat die kasteelruïne net hersteld is of geconsolideerd is, zoals het heet. Dat die niet verder achteruit kan gaan en dat die nu opengesteld is voor publiek. Daar is ook een artikel over geschreven en in een hele leuke vorm. Want het is soms ook best lastig voor een auteur om een artikel te schrijven. Maar in dit artikel heeft een van de inwoners van Geisteren de baron geïnterviewd. En samen is dat een prachtig geheel geworden. Venrays Verleden wordt gemaakt door 6 redactieleden. Sommige auteurs worden benaderd om te schrijven voor het boek, maar er zijn ook mensen die zelf artikelen aanleveren. Ondanks dat de historie natuurlijk in principe niet verandert, blijft er nog steeds genoeg materiaal om een boek te vullen. Vaak zijn er ook aanleidingen, zoals nu bijvoorbeeld het opnieuw inrichten van het gemeentehuis. Daar is een hele mooie muur gekomen met schilderijen van non Mer Ancilla. Zij gaf les, zij heeft een kunstopleiding gehad om daar les in te geven. Zij heeft heel veel geschilderd, ze schilderde voor haar medezusters. En we hebben heel veel werk van haar in onze collectie. De gemeente heeft, de interieurarchitect heeft de wens geuit van, goh, we willen het gebouw graag inrichten met wat oorspronkelijke onderdelen. Nou, daar zijn die schilderijen van Mer Ancilla een onderdeel van geworden. Er is een hele, het trappenhuis is een muur van, ik denk, 10 meter hoog of zo. Die hangt helemaal vol met haar schilderijen. En daar is dus nu een artikel over geschreven. Het boek is verkrijgbaar bij de boekhandel en het Venrays Museum. Kindervakantiewerk gaat ook dit jaar met de Venrayse jeugd de zomervakantie in Luiden. Tijdens KVW, dit jaar van 1 tot en met 5 juli, beleven de kinderen veel activiteiten die allemaal in het teken staan van het thema dromen. Onder meer een sportdag, een meerkamp en een grote battle staan op het programma. De veiligheid van de kinderen wordt ondersteund door de koepelorganisatie VJL en het project In Veilige Handen. Niet voor niets is KVW als eerste organisatie onderscheiden met het VJL Veiligheidsvignet. Kinderen van de groepen 3 tot en met 7 kunnen zich tot 20 mei aanmelden via www.kvwvenray.nl.
Voor de 9e keer organiseert SV Venray de toernooien de Ladies Cup en de Youth Cup. Aankomend weekend wordt gestart met de Youth Cup, waar 67 teams aan meedoen. Het weekend daarna is de Ladies Cup. Er komen verschillende nationaliteiten op het evenement af. De deelnemers komen dit jaar uit Duitsland en gelukkig hebben we dit jaar ook weer een aantal Engelse teams die meedoen aan ons toernooi. Ja, Engeland ligt een beetje moeilijk omdat we het natuurlijk in het weekend organiseren, zaterdag en zondag. En de mensen moeten ook weer naar huis. En gelukkig dit jaar is het in Engeland de maandag na het toernooi een feestdag, dus dan hebben ze een dag extra om naar huis te rijden. Bij de Ladies Cup doen er 41 teams mee aan het evenement. Het programma ziet er tijdens de 2 toernooien in principe hetzelfde uit. Nou, we beginnen beide dagen om 10 uur en we proberen altijd zo rond 3:30 klaar te zijn met de wedstrijden. En dan hebben we op zondag, dus de laatste dag, hebben we om 4 uur nog de prijsuitreiking en dan gaat iedereen hopelijk gelukkig weer naar huis. Wat staat er op het spel? Nou, het is eigenlijk meer, en dat is eigenlijk ook onze bedoeling, om er gewoon een leuk weekend van te maken. En natuurlijk, als je op het veld staat, dan wil je winnen. Maar voor ons is het gewoon heel erg belangrijk dat iedereen gewoon een leuke afsluiting heeft van zijn seizoen. En dat hij dat hier in het weekend in Venray kan meebeleven. In de 9 jaar is het evenement steeds professioneler geworden. Het betekent echter niet dat de toernooien nog veel groter willen worden. Ja, uitbreiding is een beetje moeilijk. We zitten zeker bij de Youth Cup zitten we eigenlijk qua velden en qua tijd die je hebt om de wedstrijd te spelen, zitten we eigenlijk aan onze top. Daar kunnen we niet meer groeien. Bij de Ladies Cup kunnen we inderdaad nog wel wat groeien. Daar kunnen nog wel een team of 30 bij eigenlijk. De teams verblijven in tenten op de velden van SV Venray. De organisatie hoopt dat ook dit jaar de toernooien een succes worden. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond kunt u kijken naar het gesprek met Patrick van den Broek in Onder 4 Ogen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het is vannacht regenachtig, maar overdag blijft het grotendeels droog en is het bewolkt. Het zal ongeveer 19 graden worden. Zondag eerste Pinksterdag is het met 20 graden vrij zonnig. Later op de dag kan het flink gaan regenen. Tweede Pinksterdag is het met 15 graden beduidend koeler en ook dan is er kans op regen. Ik wens u een prettig Pinksterweekend en graag tot dinsdag.